Caroline, tu m'entends? Alors, tout le monde nous entend. On va bientôt commencer. On est à 463 participants. Dus we gaan zo dadelijk van start gaan, maar ik zie dat er mensen nog altijd toekomen in de webinar. Dus we wachten even tot iedereen er is. Dus normaal gezien zou iedereen mij nu ook moeten begrijpen. Er komen nog altijd respondenten toe, maar ik stel voor dat we toch al van start gaan om de timing ook aan te kunnen houden. Welkom iedereen. We vinden het ongelooflijk fijn dat jullie zo talrijk aanwezig zijn vandaag. Het is voor ons ook hartverwarmend om te zien en het benadrukt het belang van de tellingen die we georganiseerd hebben. Ik hoop dat alle technische issues opgelost zijn en dat iedereen kan horen en begrijpt wat er aan de hand is. Ik ga even naar de volgende slides, als mijn scherm mee wilt. Dus ik heb enkele instructies voor jullie. Er wordt simultaan vertaling voorzien. Donc nous avons prévu de la traduction simultanée. Pour activer cette traduction, il faut que en bas de votre écran, vous appuyez sur le bouton du Map Monde, que vous choisissez votre langue, donc le français ou le néerlandais, et qu'ensuite vous appuyez sur Mute Original Audio. Dus voor de Nederlandstalige, onderaan het scherm vindt u normaal gezien een wereldbolletje. De bedoeling is dat u daarop klikt, dat u de taal kiest, Nederlands of Frans, en dat u op Mute Original Audio duwt. Blijkbaar was mijn microfoon niet goed aangeschakeld. Prima. Volgende aspect nog voor de agenda vandaag is we zullen beginnen met een korte introductie van Françoise Pissard van de Koning Boudewijn Stichting en van Henk van Hotegem van het steunpunt tot de bestrijding van armoede, bestaansonzekerheid en sociale uitsluiting. Daarna worden door de onderzoeksteams van professor Dr. Koen Hermans de resultaten voorgesteld voor de steden Aarlen, Luik, Gent, Leuven en de provincie Limburg. Samen met de onderzoekers en Patrick Italiano van de Universiteit van Luik. En tot slot hebben we ook het Brussels Hoofdstedelijk Gewest, Nicolas Orvet en Frank van Biervliet, die vandaag aanwezig zijn om de resultaten rond de telling 2020 vandaag voor te stellen samen met ons. Dus we danken hen alvast hartelijk voor hun aanwezigheid. Ik ga nu het woord geven aan Françoise Pissard, maar ik zou mij eerst en vooral nog willen excuseren voor het feit dat we deze sessie op een informatieve manier moeten houden. Dus het was oorspronkelijk onze doelstelling om dit op een interactieve manier te kunnen voorstellen. Maar gezien het grote succes hebben we ervoor moeten zorgen dat we dus enkel in richtingsverkeer zullen spreken. De resultaten van de tellingen kunt u wel terugvinden op onze website. Dus daar staan alle gegevens, zowel de globale rapporten als de lokale rapporten als de infofiches. En u kan na afloop ons ook nog altijd contacteren in geval van vragen. Maar dus eerst geef ik eerst en vooral het woord aan Françoise Pissard, directeur bij de Koning Boudewijn Stichting. Merci Caroline. Mais je me demande si tu ne devrais pas encore une fois répéter les instructions pour la traduction, pour ceux qui sont rentrés entre-temps, et en veillant à ce que ton micro soit vraiment à parler un peu plus fort aussi, pour être sûr que tout le monde a au moins accès à la traduction. S'il rate des petits morceaux de ce qu'on dit, c'est pas grave, mais ça me paraît essentiel. Tu es sur mute là. On apprend après une année de
conférence en ligne. Pour la traduction, essayez d'appuyer sur le bouton Interprétation qui se trouve normalement en dessous de votre écran. Vous choisissez la langue et ensuite vous appuyez sur Mute Original Audio. Dus voor de vertaling in het Nederlands, u klikt onderaan het scherm op het wereldbolletje. U duidt uw taal aan, dat zal Nederlands of Frans zijn, geen Chinees. En u klikt op Mute Original Audio. Normaal gezien zou dit moeten werken en zou u op deze manier een vertaling moeten krijgen. Mocht het niet lukken, de slides die we zullen tonen vandaag zijn sowieso in de 2 talen beschikbaar. Donc, si vous n'avez pas la traduction, les slides seront dans la langue qui ne sera pas la langue parlée. Et donc, vous aurez accès aux informations de toute manière. Mais en principe, ça doit marcher, la traduction aussi. J'y vais? Oui, vas-y. Okay. Voilà. À mon tour de vous dire bonjour et de vous dire bienvenue à tous et à toutes. Welcome iedereen. Nous ne pouvons parler qu'une langue, donc je vais rester en français. Je vais partager aussi avec Caroline le plaisir que nous avons à savoir que vous vous êtes inscrits extrêmement en grand nombre à ce séminaire, plus de 600 personnes. Ça nous fait plaisir, mais ça reflète surtout votre intérêt et votre préoccupation pour la problématique qu'on va aborder, qui est celle du sans-abrisme. Ça reste malheureusement une problématique majeure de nos sociétés. C'est un sujet sensible, plus que sensible, pour les personnes qui sont directement concernées. Le sans-abrisme est sans doute le visage le plus choquant de la détresse de personnes qui vivent dans la pauvreté. Pour les travailleurs sociaux aussi, c'est un sujet difficile, eux qui sont au plus près de cette détresse au quotidien. Et puis, c'est aussi un sujet sensible pour les responsables politiques locaux. En effet, la problématique relève de l'accès au logement, l'accès à la santé mentale. Elle relève aussi de la question des assiétudes, des violences intrafamiliales, sujet qui ne concerne pas que les politiques locales, mais aussi d'autres niveaux de pouvoir. Et puis, à côté des personnes visibles en rue, il y a toujours celles qui n'ont pas de chez-soi, mais qui ne sont pas pour autant sans toit. Et pour elles, des politiques sont menées, des solutions sont développées. Pour pouvoir s'attaquer de manière efficace au sans-abrisme et à l'absence de chez-soi, le secteur est unanime. Il faut disposer de données claires et idéalement comparables pour l'ensemble du pays. Et c'est d'autant plus important dans un contexte où la problématique semble s'aggraver en Belgique comme en Europe. Compter, c'est connaître, c'est faire un diagnostic. Les chiffres absolus sont intéressants, mais les profils des personnes le sont tout autant. Compter, c'est offrir aux acteurs de terrain et aux décideurs des outils pour définir ou ajuster les interventions, les politiques. En Belgique, on manque aujourd'hui de telles données relatives tant à l'ampleur du phénomène qu'au profil du public cible. Et c'est ce constat qui nous a incité à la Fondation Roi-Baudouin à nous engager dans un projet de dénombrement des personnes sans abri et sans chez-soi. C'est un projet qui est tout à fait cohérent par rapport aux missions de la Fondation Roi-Baudouin, puisqu'il cadre dans nos actions de lutte contre la pauvreté et en particulier celle de notre programme Logement. Alors, la Fondation Roi-Baudouin ne s'est pas lancée dans cet exercice toute seule, à partir de rien. Il existait déjà une étude financée par Belspo et dirigée par le professeur Koen Hermans de la KUL, l'étude MEOBEL, qui a été publiée en 2018. C'est à partir de cette étude que le Service fédéral de lutte contre la pauvreté, la précarité et l'exclusion sociale, chargé d'implémenter une stratégie nationale de monitoring du sans-abrisme, mène ses travaux de réflexion avec les acteurs du secteur. La ville de Leuven avait déjà fait l'expérience d'un dénombrement selon la méthode prônée par l'étude MEOBEL. Et puis, en région bruxelloise, on compte les personnes sans abri depuis 2008, ce qui montre alors en plus l'intérêt de disposer de données longitudinales.
Pour donner une impulsion à un dénombrement sur une plus large échelle, nous avons voulu aller un pas plus loin et tester la méthode dans 4 nouvelles villes. Finalement, une des villes s'est convertie en province, puisqu'on a la province du Limbourg qui nous a rejoints. L'exercice du dénombrement a permis de récolter une foule de résultats dont on espère que les décideurs politiques vont s'emparer. On espère aussi qu'à terme, des dénombrements récurrents qui portent sur l'ensemble du territoire de notre pays seront planifiés par les instances régionales et ou fédérales. Alors, pour terminer cette petite introduction, je voudrais, au nom de la Fondation Roi-Baudouin, remercier chaleureusement les représentants des villes et des CPS qui ont participé, ainsi que l'ensemble des bénévoles, des travailleurs sociaux, de leur organisation et des institutions pour leur investissement. Et cet investissement, il n'est pas petit. Un tel exercice exige beaucoup de travail et de temps pour les réunions de concertation, l'analyse des dossiers, des interviews, les comptages proprement dits, et dans des conditions parfois très difficiles. Il y a eu des grosses draches nationales pendant un comptage et il y avait évidemment aussi la crise sanitaire qui était là pour tous. Il ne faut pas non plus sous-estimer le courage politique qu'il faut pour rendre public des chiffres qui finalement reflètent une certaine impuissance à juguler ce phénomène du sans-abrisme ou de l'absence de chez soi. En participant au dénombrement, les villes se mettent à nu, mais elles prouvent aussi qu'elles veulent agir pour s'attaquer à la problématique. Elles pourront ajuster leur politique de lutte contre le sans-abrisme et l'absence de chez soi sur base des données recueillies et, nous l'espérons aussi, accroître ainsi leur impact. Alors, vous allez l'entendre, les données collectées sont vraiment très riches. Leur intérêt ne réside pas uniquement dans des chiffres et des pourcentages, certainement pas dans des comparaisons entre villes qui, comme vous le comprendrez bientôt, pourraient s'avérer hasardeuses. Elles permettent surtout, ces données, de quitter les stéréotypes liés au sans-abrisme pour se pencher au plus près des profils des personnes et surtout de celles qu'on ne voit pas, mais qui ont toutes autant besoin de vivre dignement sous un toit à soi. Je redonne maintenant la parole à Caroline et je vous remercie pour votre attention. Dankjewel, Françoise. Ik hoop dat jullie mij nu beter begrijpen. Ik wil hier nu graag het woord geven aan Henk van Holtegem, algemeen coördinator bij het Interfederaal Steunpunt tot bestrijding van armoede, bestaansonzekerheid en sociale uitsluiting. Dus het steunpunt leidt momenteel de werkgroep Dak- en Thuisloosheid en is verantwoordelijk voor de gegevensverzameling die door de verschillende beleidsniveaus bekomen worden op het vlak van de dak- en thuisloosheid. Het steunpunt was dan ook zeer erg nauw betrokken bij heel het proces en we kijken alvast uit naar de reactie van Henk. Henk. Dankjewel Caroline. Goedemiddag iedereen. Bonjour à tous et toutes. Ook vanuit het Interfederaal Steunpunt tot bestrijding van armoede, dank voor uw bijzonder talrijke aanwezigheid. Deze namiddag krijgen we de resultaten van tellingen van mensen in situatie van dak- en thuisloosheid. Het gaat om bijzonder moeilijke, schrijnende levensomstandigheden, maar ook om verschillende, diverse en vaak verborgen situaties, waarbij het niet evident is om zicht te krijgen op de omvang van de problematiek en de profielkenmerken van de betrokkenen. Belangrijk in deze context is het samenwerkingsakkoord dat in mei 2014 afgesloten werd tussen de federale staat, de gewesten en gemeenschappen in zaken dak- en thuisloosheid. En de ondertekenende overheden hebben zich toen daarbij geëngageerd om elk gegevens te verzamelen en die ook aan elkaar ter beschikking te stellen en ook aan het Interfederaal Steunpunt tot bestrijding van armoede, aangeduid als algemeen verzamelpunt voor de gegevens. Maar politieke initiatieven voor het vaststellen en het concretiseren van de soort gegevens en voor bijvoorbeeld het organiseren van tellingen bleven jammer genoeg uit. Ondertussen, en ook een belangrijke stap, en Françoise Pissard heeft er ook al naar verwezen, werd er in 2017-18 het onderzoeksproject Megobel uitgevoerd,
door een interuniversitair consortium van KU Leuven, Universiteit de Liège en La Strada, met middelen van federaal wetenschapsbeleid en met ook betrokkenheid van verschillende stakeholders en doelgroeporganisaties. En dit onderzoek heeft ons de verschillende bouwstenen aangebracht voor een nationale strategie voor het meten van dak- en thuisloosheid. Het gaat hier dus over bepaalde instrumenten en indicatoren. En het zijn die bouwstenen die we in een interfederale werkgroep binnen het steunpunt in het voorbije 1,5 jaar nog verder hebben geconcretiseerd om aan de politieke verantwoordelijken te kunnen doorgeven op interfederaal niveau, waarbij we hopen dat er weldra een interministeriële conferentie rond armoede en dak- en thuisloosheid kan georganiseerd worden. Het is ook dit materiaal dat op de website van het steunpunt verzameld zal worden in de nabije toekomst. Naast bijvoorbeeld indicatoren over personen met huisvestingsmoeilijkheden, personen met een referentieadres, uithuiszettingen, is een van de bouwstenen, en wel een heel belangrijke, de Nationaal Point-in-Time telling, dus een telling op een welbepaald moment. We beschikken al een aantal jaar over gegevens van de Brusselse tellingen. Vorig jaar kregen we de resultaten van de telling in Leuven en vandaag zijn er ook de resultaten van de tellingen in Aarlen, Gent, Luik en de provincie Limburg. We zijn dan ook de Koning Boudewijn Stichting bijzonder dankbaar om dat laatste initiatief te financieren en te coördineren in deze steden en provincie en deze webinar te organiseren en voor de samenwerking met ons interfederaal steunpunt. Ook dank aan de onderzoeksploeg om een dergelijke moeilijke oefening te concretiseren en een concrete werkwijze en methodologie uit te werken die als kader kan dienen als methodologisch kader voor toekomstige tellingen. En ook zeker dank aan de concrete steden en gemeenten en de betrokken diensten en organisaties voor een engagement om dat te doen. Want we hebben heel veel inzet gezien van talrijke lokale actoren, wat het belang van de tellingen alleen maar onderschrijft. Uiteraard is meten niet genoeg. Meten is niet voldoende. De vraag vanuit het terrein naar preventieve en structurele maatregelen op het vlak van dak- en thuisloosheid klinkt telkens weer en opnieuw luid en urgent. Maar meten, monitoren, zicht krijgen op de omvang van de problematiek en de kenmerken van dak- en thuisloosheidsituaties is nodig. En ik som even die redenen op. Het is nodig om de verschillende actoren te sensibiliseren. Het is nodig om het beeld bij te stellen van de daklozen en de heterogeniteit en diversiteit van situaties van dak- en thuisloosheid aan te tonen. Het is nodig om geschikte maatregelen te ontwikkelen op basis van de behoeften van de betrokken personen en groepen. Het is nodig om actieplannen uit te werken op lokaal niveau, zoals in Leuven, en op bovenlokale niveaus. Het is ook nodig om de verschillende betrokkenen in de diverse situaties ook effectief te bereiken met de voorziene maatregelen en ondersteunen. Denk aan de problematiek van non-take-up. En het is ook nodig om de samenwerking te realiseren en te versterken op lokaal, gewest en interfederaal niveau. We willen de komende maanden dan ook de vraag sterk ondersteunen voor het structureel inbouwen van herhaalde en uniforme tellingen in België als een van de nodige bouwstenen in een meetstrategie voor dak- en thuisloosheid. Het onderzoek en de resultaten die vandaag worden voorgesteld en ook de betrokkenheid, de inzet, de motivatie van de verschillende organisaties en diensten leggen alvast een stevige basis voor deze ambitie en voor samenwerking. Het gaat over samenwerking tussen de verschillende actoren, politiek, onderzoek, terreinorganisaties en niet te vergeten organisaties van de betrokkenen zelf, mensen in armoede en in situaties van dak- en thuisloosheid. Wij kijken uit naar de verdere samenwerking. We zullen die vanuit het interfederaal steunpunt tot bestrijding van armoede met het mandaat waarover wij beschikken zo goed mogelijk ondersteunen. En ik wens u nog een goed webinar. Dankjewel, Henk. Ik hoop ondertussen dat jullie mij beter begrijpen. En het is met zeer veel plezier dat ik het woord zal geven aan de onderzoeksteams. Dus enerzijds professor Dr. Koen Hermans van de Lucas KU Leuven. Hij stond in voor de algemene coördinatie van de tellingen. En samen met de onderzoekers Patrick Italiano van de Universiteit van Luik, Ella Vermeer, Nana Mertens en Evelien de Maarschalk zal hij de context van het onderzoek schetsen, maar ook de belangrijkste bevindingen van de tellingen toelichten. En we zijn zeer blij vandaag dat naast de gegevens die beschikbaar zijn voor de tellingen in Aarlen, Luik, Gent en de provincie Limburg, dat we ook de telling van Leuven hebben mogen mee opnemen in de resultaten. Dus we danken de steden alvast dat ze met één stem rond deze problematiek willen communiceren.
Koen, het woord is aan jou. Dankjewel, Carolien. Goedemiddag allemaal. Ik ben ook bijzonder verheugd met de grote opkomst voor dit webinar en de grote interesse die we vandaag hebben gemerkt voor de onderzoeksresultaten. Dit betekent dat we heel waardevol werk verrichten en dat dat waardevol werk ook door jullie heel sterk erkend wordt. Ik ga jullie in een presentatie meenemen doorheen heel het werk dat we gedaan hebben. Ik ga eerst stilstaan toch nog eventjes bij de context van het onderzoek, de aanleiding van het onderzoek. Vervolgens focussen op een aantal specifieke cijfers voor specifieke steden en de provincie Limburg, om dan vervolgens een aantal overkoepelende conclusies te maken over de populatie van dak- en thuislozen die we met deze methode in kaart gebracht hebben. Zowel Caroline als ook Henk van het Steunpunt ter bestrijding van armoede verwezen al naar het interfederale samenwerkingsakkoord in 2014, dat eigenlijk de beleidscontext vormt van dit onderzoek. In dat samenwerkingsakkoord hebben alle politieke actoren van dit land zich geëngageerd om tot een meer geïntegreerd en gecoördineerd beleid in de strijd tegen dak- en thuisloosheid te komen. In dat samenwerkingsakkoord wordt ook een wettelijke definitie nog eens herhaald van dak- en thuisloosheid. U ziet die op de slide in het Frans. Het gaat over mensen die niet over een eigen woongelegenheid beschikken, die niet over de middelen beschikken om daar zelf voor te zorgen, maar ook om mensen die in een tehuis verblijven in afwachting van een woning. Dus een zeer ruime definitie. Wij hebben die definitie vervolgens verder geoperationaliseerd aan de hand van Ethos Light. Daarover straks meer. Henk verwees ook al naar het belang van de gegevensverzameling en het belang van de afstemming van de gegevensverzameling tussen de verschillende gewesten, gemeenschappen en de federale overheid in dit land. De ondertekenende partijen waren akkoord om beter die gegevensverzameling op elkaar af te stemmen. Na het samenwerkingsakkoord hebben we de financiële middelen gekregen van BELSPO, van Federaal Wetenschapsbeleid, om de MEOBEL-studie uit te voeren. MEOBEL staat voor Measuring Homelessness in Belgium. Zoals Henk al zei, was het doel van die studie om een wetenschappelijk onderbouwde, maar ook een maatschappelijk onderbouwde methodologie uit te werken om dak- en thuisloosheid in België te meten en te monitoren. We hebben daarin een aantal bouwstenen onderscheiden. Eén methode kan onmogelijk de hele problematiek in kaart brengen. Je hebt een combinatie van methoden nodig. En een essentieel element of een essentieel onderdeel van die strategie is een nationale point-in-time telling. Point-in-time verwijst specifiek naar we gaan op één specifiek moment een foto maken van de hele populatie. De studie is afgerond in 2018. We hadden gehoopt dat de verschillende politieke actoren de studie zouden hebben aangegrepen om die afstemming, waartoe dat ze allemaal akkoord waren, om daarmee aan de slag te gaan. Dat is jammer genoeg niet gebeurd. En dat is ook de reden geweest, de directeur van de Koning Boudewijn Stichting verwees er al naar, waarom dat er een samenwerking is ontstaan tussen de onderzoeksequipes en de stichting. Toen bleek dat er niet zo heel veel politieke beweging kwam, heeft de stichting ons gevraagd om die point-in-time telling, die methodologie te concretiseren, te operationaliseren, maar ook uit te proberen in 2 Vlaamse en 2 Waalse steden. Heel belangrijk daarbij was om niet alleen naar grootsteden te kijken, maar ook naar kleinere steden. Oorspronkelijk ging het om Gent, Luik, Aarle. En we zochten nog naar een kleinere stad in Limburg, maar al heel snel bleek in Limburg dat er een groot draagvlak was om de telling over de hele provincie uit te rollen. En dat hebben we dan ook uiteindelijk gedaan. We hebben niet alleen de telling uitgezet, we hebben ook een praktische handleiding gemaakt over hoe dat je dat nu precies aanpakt. Nu, onverwachts en een beetje toevallig hebben wij als onderzoekers van Lucas in diezelfde periode een gelijkaardige vraag gekregen van de stad Leuven zelf om een telling te organiseren. En dat was voor ons een groot voordeel, omdat we toen al de methodologie in een context die wij zelf als onderzoekers heel goed kennen, konden uitproberen. Een telling, u denkt, dat doe je eventjes op een dag. Nee, dat is niet zo. Een telling dat vraagt heel veel voorbereiding. Het is een proces van 10 maanden
dat we met alle betrokken actoren afleggen. U ziet daar een aantal stappen. Wat heel belangrijk is in onze methodologie, is dat we een teldag of een telweek vastleggen en dan zoveel mogelijk diensten die op een of andere manier met de problematiek in contact komen, motiveren om deel te nemen aan de telling. Deelname aan de telling betekent dat al die diensten mensen gaan screenen in de telweek. Ze gaan kijken naar de woonsituatie aan de hand van Ethos Light. Dat is een typologie van leefsituaties die we omschrijven als dak- en thuisloosheid. Ze gaan die situatie screenen. Wanneer blijkt dat de persoon zich bevindt in één van de verschillende leef- of woonsituaties, dan wordt die persoon geteld. En geteld betekent dat er een vragenlijst wordt ingevuld, zodat we niet alleen zicht krijgen op het aantal mensen, maar ook op de profielkenmerken van de mensen. Die vragenlijst wordt bij voorkeur ingevuld samen met de persoon. Als dat niet lukt, doet de betrokken dienst dat. Vervolgens gaan wij als onderzoekers aan de slag met al die gegevens die verzameld worden. Maar de diensten zijn niet alleen verzamelaars van gegevens, ze helpen ons ook om de resultaten te interpreteren. Dat is een heel belangrijk onderdeel van het hele proces dat we met hen afleggen. Nu goed, ik verwees al naar Ethos Light. U zult waarschijnlijk zich afvragen, wat bedoelt hij daar nu mee? Wel, Ethos is een Europese typologie om dak- en thuisloosheid te meten. Wie gaan we tellen? Voor wie gaan we vragenlijsten invullen? Wel, voor die mensen die zich in een van deze 7 situaties bevinden. Het gaat om mensen die buiten slapen. Dat ziet u in categorie 1. Het gaat om mensen die gebruik maken van de nachtopvang, van de winteropvang. Wat betekent dat ze gedurende 1 nacht kunnen verblijven in die nachtopvang, maar 's ochtends terug op straat staan. We kijken ook naar mensen die gebruik maken van voorzieningen specifiek voor dak- en thuislozen, opvangvoorzieningen, maar evenzeer naar doorgangswoningen van OCMW's, waar mensen tijdelijk kunnen verblijven. We kijken ook, of we tellen ook instellingsverlaters mee. We onderscheiden daar 2 deeltypes. Het kan gaan om mensen die een instelling gaan verlaten binnen de 30 dagen zonder woonoplossing. Maar het kan evenzeer gaan om mensen die langer dan nodig in de instelling verblijven, omdat ze geen woonoplossing hebben. Het gaat dan vooral over de psychiatrische instellingen, maar ook de jeugdhulp en de gevangenis. We kijken ook, of we tellen ook mensen die zich bevinden in wat we noemen een niet-conventionele woning. Het kan dan gaan om een tent, een caravan, een tuinhuisje, een garage, een auto, een kraakpand. En de 6e categorie is tevens ook een heel belangrijke categorie. We tellen ook mensen mee die tijdelijk bij vrienden en familie verblijven omdat ze geen woonoplossing hebben. Deze groep die noemen we ook vaak de verborgen daklozen. Soms noemen we ze ook de sofasurfers. Mensen die van de ene sofa naar de andere trekken omdat ze geen stabiele woonoplossing hebben. Specifiek voor het onderzoek voegden we daar nog een 7e categorie aan toe, met name mensen die bedreigd zijn door uithuiszetting. Dat zijn de mensen die geteld worden. Daarnaast ziet u hier in 6 clusters ingedeeld al de diensten die hebben meegewerkt. Het gaat over diensten specifiek voor dak- en thuisloze personen, maar het gaat evenzeer om eerste lijnsdiensten, om instellingen, om de NMBS, omdat zij de situatie in de stations kennen, de politie, omdat zij vaak ook de situatie op straat kennen, de laagdrempelige diensten en woonactoren, vooral huisvestingsmaatschappijen, sociale verhuurkantoren, die ons kunnen helpen om dreigende uithuiszetting in kaart te brengen. U ziet eigenlijk dat al die verschillende diensten een stukje van de puzzel hebben, een stukje van die populatie in kaart kunnen brengen. Als je al die stukjes van die puzzel samenlegt, dan krijg je eigenlijk het volledige beeld van dak- en thuisloosheid. En om u een idee te geven, voor de 5 tellingen die we gedaan hebben, gaat het om meer dan 170 diensten die hebben meegewerkt. We hebben niet geteld hoeveel sociaal werkers en vrijwilligers zich hiervoor hebben ingespannen, maar u krijgt toch al enigszins een idee daarvan als u ziet hoeveel organisaties dit gedaan hebben. Dit is zowat een zicht op de methodologie. Ik geef graag het woord aan Patrick Italiano, die de gegevens of de resultaten, de cijfers voor Aarle en Luik zal voorstellen. Patrick?
Oui, bonjour tout le monde. Donc voilà, Patrick Italiano de l'Université de Liège. Je vais vous présenter les résultats des 2 villes wallonnes que nous avons associées à ce projet. Commençons par Arlon, qu'on a sous les yeux. On a donc eu une dizaine d'organisations qui ont participé au dénombrement à Arlon, dont le choix pour faire partie de ce projet de la Fondation, donc d'expérience de la méthode, ce choix tient au fait que Arlon a une position particulière. C'est une petite ville un peu au fond de la campagne ardennaise luxembourgeoise. Et donc, le fait que la ville d'Arlon ait, de sa propre initiative, créé un abri de nuit qui fonctionne l'hiver déjà depuis des années, lui donne aussi une position particulière par rapport à toute la zone de campagne, toutes les zones rurales qui font son, si j'ose dire, arrière-pays et avec laquelle Arlon est en contact. À ce titre-là, Arlon a tout de suite réagi très positivement à la proposition de faire un dénombrement. Et par ailleurs, il y a un projet, mais qui n'est pas encore près d'aboutir, de relais social en province de Luxembourg. Donc une particularité à citer quant à la ville d'Arlon, avant de regarder les chiffres, et ça aura son importance, c'est que Arlon se distingue par le nombre de logements de transit gérés par une ASBL proche du CPAS. Et donc, nous allons voir tout de suite les personnes qui sont dans ces logements de transit. D'une manière générale, on peut dire que le dénombrement à Arlon s'est passé d'une très bonne manière, compte tenu, comme partout, des difficultés entraînées par la situation sanitaire. Et donc, s'il y a des endroits où peut-être on a été moins complet dans les données, c'est au niveau des squats. D'une part, qu'il a été quasiment impossible de visiter, de dénombrer, et au niveau de l'accueil d'urgence lui-même, puisque l'abri de nuit dont je parlais à l'instant était toujours fermé au moment du dénombrement pour des raisons de conditions sanitaires. Alors, le résultat pour une petite ville comme Arlon, 30 000 habitants pour situer, c'est d'avoir compté 149 adultes sans abri et auxquels s'ajoutent 69 enfants qui partagent les conditions de logement de leurs parents. Alors, dans une zone de petite ville quasi urbaine, on a assez peu de ces personnes qui se trouvent dans l'espace public, c'est assez classique. On en a peu en hébergement d'urgence, je viens de le dire, l'abri de nuit était fermé exceptionnellement pour des raisons sanitaires. Il y en avait quelques-uns qui étaient logés à l'hôtel, on les retrouve ici. Ce qu'on voit, c'est que la plus grosse partie des personnes dénombrées ce soir-là à Arlon se trouvait dans la catégorie 3, foyers d'hébergement, qui rassemble les maisons d'accueil et les hébergements de transit. Donc, c'est bien là qu'on retrouve un nombre important de ces personnes qui ont un logement provisoire limité à 1 an. On a peu de personnes qui sortent d'institutions, mais à nouveau, les hôpitaux à ce moment-là étaient submergés par le Covid, donc c'est un des points d'étonnement à Arlon de voir aussi peu de personnes dans cette catégorie-là. Mais je saute ensuite à celle qui est remarquable, je ne vais pas dire inattendue peut-être localement, mais c'est récurrent dans les différents comptages, c'est le nombre de sans-abri cachés.
ceux que l'on trouve hébergés temporairement chez des parents ou amis. On voit ici, c'est un peu plus d'un quart. Ça fait une quarantaine de personnes qui passent généralement sous les radars. Si on s'arrête aussi un instant sur les lieux non conventionnels, donc qui reprennent les squats, je vous ai dit mal couverts ici, les campements, bon, ben, dans le campement, il y a un campement pour migrants en transit qui bénéficie d'un accompagnement citoyen. Grâce à la coopération de ce collectif citoyen, on a pu avoir quelques informations sur ces migrants. Les enfants, on le voit, sont essentiellement dans la catégorie foyer d'hébergement, c'est-à-dire qu'ils sont soit dans des maisons d'accueil pour familles, soit dans les habitations de transit. Donc, ceci ne correspond pas exactement aux situations avec ou sans enfants telles qu'on les voit ici, puisque il se peut que les enfants n'accompagnent pas les adultes dans leur situation de logement, c'est qui était la condition pour être repris dans le tableau ci-dessus. Mais on voit qu'il n'y a, entre guillemets, que la moitié, un peu moins de la moitié des personnes recensées qui sont dans la situation stéréotypique en quelque sorte du sans-abri isolé sans enfant. Bon, ceci ne fait pas 100%, il existait d'autres petites catégories qu'on n'a pas reprises pour la clarté. On constate aussi d'une manière générale qu'on a à peu près 70% d'hommes et 30% de femmes. C'est assez similaire à ce qu'on trouve dans les autres villes et on voit que les femmes sont en particulier concentrées dans la catégorie à nouveau des habitats de transit ou des maisons d'accueil et qu'elles sont moins nombreuses dans les situations de plus grande urgence en rue ou en hébergement d'urgence. Pour ce qui est de la distribution des âges, on s'arrêtera quand même sur le fait qu'il y a pratiquement 20% qui sont en dessous de 25 ans. Donc, bon, le rapport qui donne des résultats beaucoup plus détaillés s'arrête un petit peu sur les caractéristiques de ces jeunes. Ça fait partie des, je vais dire, tendances nouvelles ou émergentes en matière d'évolution du profil du sans-abrisme. C'est le nombre de femmes, on vient de le dire, le nombre de jeunes ici. Mais sinon, la moitié à peu près des sans-abri se trouve entre 30 et 50 ans, comme on le voit ici. Quant à la question des migrants d'une manière générale, on repère 60% des personnes dénombrées de nationalité belge, mais évidemment, on peut y ajouter sans problème en tant que personne installée de manière stable sur le territoire 10% environ d'étrangers avec un permis de séjour permanent, de telle sorte que les migrants sans permis de séjour, sans droit au séjour, représentent 16%, comme on le voit en bas à droite. Mais on peut aussi quand même s'inquiéter, s'étonner du fait que dans ce public, on voit ici, il y a 40% de l'ensemble des personnes dénombrées qui sont sans abri depuis plus d'1 an. Donc ce n'est pas juste une situation tout à fait transitoire du petit accident de vie, on a bien une population qui est dans une situation de précarité depuis relativement longtemps. Ceci est associé à raison de plus d'un tiers à un constat ou une suspicion d'assuétude et dans 13% des cas de suspicion de problèmes de santé mentale. On voit que la santé n'est pas terrible. Il n'y a que 26%, je dirais, des personnes interrogées pour lesquelles on estime qu'il n'y a pas de problème de santé chronique significatif. Dans une petite ville comme Arlon, je dirais aussi, et pas seulement dans les grandes villes, il y a une partie de ce public qui a des caractéristiques qui le rendent éligible pour une intervention du type Housing First. Ce qu'on a pris comme critère ici, c'est d'être sans abri de long terme, donc depuis plus de 2 ans, et avoir soit
un problème d'addiction, soit un problème de santé mentale, ou éventuellement les deux. Donc, on a quand même un petit groupe ici qui est susceptible de bénéficier de ce genre d'approche. Pour terminer sur Arlon, on remarquera qu'il y a un nombre relativement significatif de personnes qui ont, au cours de leur vie, fait un passage dans une institution psychiatrique, quelques-uns aussi dans l'aide à la jeunesse et évidemment quelques-uns en prison. Le dernier point, c'est les ressources de ces personnes, la source de leurs revenus. On voit qu'il y en a 22% qui n'ont aucune source de revenus. Ceci inclut les personnes, les migrants en transit, évidemment. On en a 8% qui travaillent, qui ont un revenu de travail, et pratiquement les 2/3 qui ont un revenu de remplacement, parmi lesquels bon nombre, de mémoire à peu près 50%, ont un RIS, donc sont aidés par le CPAS. Voilà pour Arlon, je suis obligé d'aller vite. Donc, on passe à Liège, plus grande ville, plus d'organisations qui ont participé, 27 en réalité, même plus que ça, parce que dans quelques cas, les encodages ont été faits par des coupoles en quelque sorte, et donc tout n'a pas été totalement consigné de ce point de vue-là. À Liège, la démarche de dénombrement par fiche questionnaire a été complétée par un comptage en rue le soir. C'est à cette occasion-là notamment qu'il y a eu la drache nationale dont Madame Pissart parlait dans sa présentation. Je témoigne, j'y étais. L'organisation du dénombrement dans une ville comme Liège demande un gros travail de coordination qui a été pris en charge par le plan de prévention et de cohésion sociale. Donc, on remercie au passage Grégor Stangerlin qui a pris en charge cette énorme tâche. C'est pas facile. Mais en même temps, il faut se souvenir que fin octobre, Liège était en quelque sorte le centre, l'épicentre de la propagation du Covid-19, et ça a fortement empêché certaines actions en matière de dénombrement. De telle sorte qu'on va le voir tout de suite, on peut estimer que l'estimation est raisonnablement correcte pour les catégories ETHES 1, 2, 3, mais elle est très clairement sous-estimée pour les autres, de la même manière qu'est largement sous-estimé le total, forcément. On dénombre 422 adultes et 78 enfants, donc 500 personnes en tout, c'est très en dessous de la réalité. De telle sorte que, vu que les difficultés qu'on a rencontrées ont surtout affecté les estimations pour les catégories 4, 5, 6, les proportions qui apparaissent ici ne sont pas correctes, puisque le nombre de personnes en rue, par exemple, le nombre est correctement estimé, mais du coup, sa proportion apparaît plus importante qu'elle n'est en réalité, comme effet indirect de la sous-estimation, en particulier, on le voit, de la catégorie 6 chez les parents et amis. Vous voyez ici qu'on en a à peine plus qu'à Arlon. Ce n'est en soi pas crédible, mais c'est là qu'on a rencontré les plus grosses difficultés d'organisation. Par ailleurs, le nombre de personnes en hébergement d'urgence, ça correspond à la capacité disponible à ce moment-là, sans surprise. C'est assez vrai aussi pour les personnes en foyer d'hébergement qui ici reprennent les habitations de transit comme à Arlon, les maisons d'accueil, mais aussi les centres refuges pour victimes de violences, ce qui explique notamment, ici on le voit, la proportion relativement importante de femmes qu'on trouve dans cette catégorie, alors qu'elles sont, c'est classique, nettement moins nombreuses dans les situations d'urgence la plus aiguë, donc en rue ou en abri de nuit. Les campements ont été partiellement couverts, les squats assez mal, et les institutions étaient totalement submergées au moment du dénombrement par l'urgence Covid, d'où le nombre ridicule de personnes qu'on a effectivement pu repérer de cette manière-là.
Donc, globalement, 70% d'hommes, je vous ai dit, c'est comme à Arlon, c'est une proportion que l'on retrouve assez couramment. Ici, on a une proportion beaucoup plus forte de personnes isolées sans enfants, mais à nouveau, c'est parce qu'on couvre beaucoup mieux les 3 premières catégories où ce type de profil se trouve davantage. Dans les tranches d'âge, ici, on voit, par rapport à ce qu'on a vu à Arlon, un décalage plutôt vers le haut. On a une moindre proportion de jeunes de moins de 25 ans et largement plus de 50% qui se trouvent entre 30 et 50 ans, mais on voit aussi qu'on a un cinquième ici qui est au-delà de 50 ans, même un quart si je fais le total. Donc il y a ici, vu la distorsion de ce qu'on a aussi pu mesurer à Liège, mais on voit qu'on a une forte proportion de personnes relativement âgées par rapport à ce public en général. Les 2 tiers sont de nationalité belge. À nouveau, ici, on peut ajouter les personnes de nationalité étrangère, mais en séjour permanent. Et parmi les non-belges, on a un tiers de personnes sans droit au séjour. Ici aussi, proportion assez importante de personnes qui ont plus d'1 an d'absence de logement. En particulier, on voit ici l'importance de ceux qui sont depuis plus de 2 ans sans logement, mais dans l'absolu, la catégorie la plus peuplée, c'est celles qui sont entre 4 et 11 mois. On a une proportion de personnes avec assuétude particulièrement élevée, 44% pratiquement, mais à nouveau, la distorsion provient du comptage beaucoup plus complet sur les catégories 1, 2, 3. De même, problème de santé chronique, 1 sur 4, c'est assez important. Problème de santé mentale, 22%. Donc, on a ici un profil de population qui est un peu décalé, je dirais, vers ces personnes qui sont en même temps chroniques au sens sans logement de long terme et avec les pathologies qui sont associées, de telle sorte que seuls 20% des personnes dénombrées n'ont pas de problème de santé repérés. On a ici aussi, et à nouveau, la proportion est à prendre avec des pincettes, mais au total, on dénombre 117 personnes qui sont éligibles aux mêmes conditions, 2 ans et des problèmes soit psychiatriques, soit d'addiction, qui sont a priori le public cible des actions Housing First. Le nombre absolu, évidemment, est probablement aussi légèrement sous-estimé, mais on est probablement plus proche de la vérité ici que pour d'autres chiffres. Et par ailleurs, on ne peut qu'être frappé par le quasi 1/3 de l'ensemble du public qu'on a dénombré, qui est passé au moins une fois dans sa vie dans une institution psychiatrique, et 1/4 pratiquement qui est passé une fois en prison. 6% sont passés par l'aide à la jeunesse. Et enfin, pour ce qui est des revenus, on a 18% qui n'ont aucun revenu et à l'opposé, 77% qui bénéficient d'une forme ou une autre d'allocation, que ce soit un RIS ou des allocations de mutuelles, voire de pension. Très peu, 2,5% en bénéficient d'un revenu du travail. Voilà, à la vitesse maximale, comme ce que je pouvais avoir à présenter sur les chiffres des 2 villes wallonnes. Dankjewel, Patrick. Ik stel voor dat we overgaan naar Limburg en die resultaten worden door Nana Mertens voorgesteld. Ja, ik ga jullie de voornaamste resultaten van de Limburgse telling voorstellen. Die telling ging door op 30 oktober 2020. Er telden 65 verschillende organisaties mee en er was een zeer grote betrokkenheid van de Limburgse steden en gemeenten. In totaal telden 41 van de 42 steden en gemeenten in Limburg mee. Uit de resultaten blijkt een grote groep personen met vermoedelijke psychische of psychiatrische problemen.
En met deze telling hebben we ook de verborgen dak- en thuisloosheid in Limburg in beeld kunnen brengen. Aangezien het om een provinciale telling gaat, hebben we ook cijfers over dak- en thuisloosheid voor de meer landelijke gemeenten. Op 30 oktober telden we in Limburg 932 volwassen dak- en thuisloze personen met minstens 285 minderjarige kinderen. Het gaat hier om kinderen die direct betrokken zijn bij de woonsituatie van hun ouders en dus in dezelfde woonsituatie verblijven als hun ouders. Wat betreft de volwassenen, de grootste groep verbleef bij familie of vrienden. Zo telden we 322 personen. De tweede grootste groep zijn de personen die verbleven in opvang en tijdelijk verblijf, 197 personen. En de derde grootste groep verbleef in een instelling, 158 personen. Verder verbleven er op 30 oktober 37 personen in de openbare ruimte, 11 personen verbleven in noodopvang en 87 personen verbleven in een niet-conventionele ruimte. Het gaat hierbij zowel om personen die in een tent verblijven, een garage, een vakantiewoning zonder domicilie, een kraakpand enzovoort. Ten slotte telden we ook 95 personen die op het moment van de teldag nog in hun woning verbleven, maar binnen de maand dreigden uit huis gezet te worden en geen andere woonoplossing hebben. Daarnaast zien jullie de percentages voor het aandeel mannen en het aandeel vrouwen per verschillende verblijfssituatie. Verhoudingsgewijs verbleven er vooral meer mannen in de openbare ruimte, in de noodopvang en in een instelling. Dan de resultaten voor de minderjarige kinderen. De meeste kinderen, of de grootste groep minderjarige kinderen, verbleef samen met hun ouders in opvang en tijdelijk verblijf, 86 kinderen, of in een woning met dreigende uithuiszetting, 85 kinderen. De derde grootste groep verbleef bij familie of vrienden van hun ouders. Op de teldag verbleven er geen kinderen in de openbare ruimte of in een noodwoning. Er verbleven in noodopvang, 24 kinderen verbleven in een instelling, 11 kinderen verbleven in een niet-conventionele ruimte. Wat betreft de samenstelling van het huishouden, meer dan de helft van de getelde volwassen dak- en thuisloze personen zijn alleenstaande zonder kinderen, maar ongeveer een kwart, 23%, is alleenstaande met kinderen. Het gaat hierbij zowel om direct betrokken kinderen, dus kinderen die bij hun ouders inwonen, maar ook om indirect betrokken kinderen. Kinderen die bijvoorbeeld bij hun andere ouder wonen of bij hun grootouders. De meerderheid van de dak- en thuisloze personen zijn man, ongeveer 1 op 3 is vrouw. Wanneer we naar de resultaten voor de leeftijd kijken, zien we dat eigenlijk de grootste groepen dak- en thuisloze personen in Limburg 18 tot 29 jaar zijn of 30 tot 39 jaar. Meer dan de helft van de getelde personen zijn jonger dan 40 jaar. Ongeveer 1 op 5 is ouder dan 50 jaar en ongeveer 8% is ouder dan 60 jaar. De meerderheid van de dak- en thuisloze personen in Limburg hebben de Belgische nationaliteit en zijn in België geboren. Van ongeveer de 24% die niet de Belgische nationaliteit hebben, verblijft 9% onwettig in België. Dan voor de duur van dak- en thuisloosheid. De helft van de dak- en thuisloze personen in Limburg zijn minder dan 1 jaar dak- of thuisloos, maar 19% is tussen 1 tot 2 jaar dakloos en 15% is al langer dan 2 jaar dakloos. Dan zien jullie de resultaten voor de gezondheidsproblemen. 22% heeft geen gezondheidsproblemen, maar zoals ik daarnet al aanhaalde, heeft een groep van 43% van alle dak- en thuisloze personen in Limburg heeft vermoedelijke mentale problemen. 37% heeft een vermoedelijke verslavingsproblematiek en het cijfer staat hier niet bij, maar 23% heeft zowel vermoedelijke mentale problemen als een vermoedelijke verslavingsproblematiek. We keken ook na wie van de dak- en thuisloze personen in Limburg tot de doelgroep van Housing First zou behoren. En we hanteren hierbij de definitie dat deze personen langer dan 2 jaar dak- of thuisloos zijn en kampen met vermoedelijke psychische en of verslavingsproblemen. En zo telden we 108 personen of 12% van alle getelde personen.
Voor de teldag verbleef 1 op 3 ooit al in een psychiatrisch centrum of een psychiatrisch ziekenhuis. 10% verbleef ooit in een jeugdhulpvoorziening en ongeveer 1 op 5 verbleef ooit in een gevangenis. Ten slotte ook de resultaten voor de inkomensbronnen. 14% heeft geen enkel inkomen, maar 16% verwerft een inkomen via een formele job. 2% heeft een informeel inkomen en 2 op 3 krijgt een vervangingsinkomen of een uitkering. Dit waren de voornaamste resultaten voor de Limburgse telling. We vinden het belangrijk om vandaag ook naast de cijfers ook de personen om wie het gaat zelf aan het woord te laten komen en om hen ook hun verhaal te laten doen. We gaan jullie zo dadelijk een filmpje laten zien over een Brusselse jongere die op straat leeft en zijn verhaal vertelt. Want de cijfers tonen dus aan dat jongeren ook zwaar getroffen worden door dak- en thuisloosheid. Het filmpje kadert binnen de campagne Jeunes en Errance en is een samenwerking van verschillende Brusselse VZW's. Je m'appelle Alan, j'ai actuellement 19 ans et j'ai commencé à fréquenter la rue à 14 ans. T'es tout seul dehors, tu te remarques que t'es seul et tout, tu n'as pas d'argent, parfois tu as faim. Et c'est là que ça te pousse à faire des conneries que tu ferais pas quand tu seras en journée avec tes amis et tout ça. Tu vas avoir une voiture ouverte, tu vas rentrer dedans, mais tout ça, c'est juste pour essayer de te faire un peu d'argent parce que ta mentalité, elle change. C'est un peu comme de la schizophrénie. Tu as un dédoublement de personnalité le soir que tu n'as pas la journée. Pour moi, le service d'aide à la jeunesse t'aide aussi beaucoup, mais bon, une fois qu'ils te nomment incasable, c'est le nom qu'on m'a donné, en soi, ils t'aident plus et t'es livré, on va dire, un peu à toi-même. Et en étant mineur, tu n'as pas le droit de toucher le CPS, tu n'as pas le droit de trouver un travail à part des jobs étudiants qui durent que 2 mois. Si tes parents ne donnent pas les allocations, eh ben, t'as rien du tout et t'es livré à toi-même. Du coup, tu dois bien trouver des solutions pour manger, tu dois bien trouver des solutions pour dormir et tout ça. Et parfois, ça arrive que tu fasses des choses qu'à la fin qui te mettent dans le mal et qu'après tu aies un casier judiciaire, qu'après tu puisses plus faire n'importe quel métier et tout ça. Du coup, j'aimerais donner juste un petit courage à tous les gens qui sont parfois obligés de rester dehors toute la nuit et tout ça. Okay, it's taken me a while to get organised this morning. Right, that's for this one, is it? Ja, excuses voor de technische problemen. We kunnen verder gaan. Ella Vermeer, het is aan jou. Oké, ik ga de resultaten van Gent presenteren. In Gent hebben we 37 organisaties meegeteld. Er was een hele grote betrokkenheid vanuit de laagdrempelige diensten. Van bij de voorbereiding was er ook al bijzondere aandacht voor de kinderen. Meer dan de helft van de getelde dak- en thuisloze personen zijn geteld door het OCMW. Bij de voorbereiding werden ook al verschillende onderlinge afspraken gemaakt tussen de diensten over welke diensten welke personen zouden tellen. En tenslotte is er ook een straattelling gebeurd vanuit de dienst Outreach-netwerken van Stad Gent. In Gent zijn er in het totaal 1472 dak- en thuisloze volwassenen geteld en daarbij 401 kinderen die in dezelfde situatie als hun dak- en thuisloze ouder of ouders zich bevinden. In Gent valt de
hoge verborgen dak- en thuisloosheid op. Zo is er ongeveer 40% geteld van de volwassenen die tijdelijk bij vrienden of familie verblijven. En ook nog eens 18% die in een niet-conventionele ruimte, zoals een tent of een garage, verblijven. Bij de kinderen zijn deze groepen ook de grootste groepen, maar is de groep van ethos 3, kinderen die in een opvang of tijdelijk verblijf verblijven, ook groot, ongeveer 1/3. Ongeveer 70% is mannelijk, maar als we dan in de tabel gaan kijken tussen de verschillende ethos-light-categorieën, zien we wel enkele verschillen. Zo is bijvoorbeeld bij ethos 3, dus in opvang of tijdelijk verblijf, is het eerder een 50-50 verdeling. En dan bij personen die in de noodopvang en in de openbare ruimte verblijven, is meer dan 80% mannelijk. Op vlak van het huishouden zien we dat meer dan de helft alleenstaand is, 58%. Maar daarnaast is er toch ook een grote gezinsdakloosheid. Zo is 15% alleenstaand met kinderen. Wat betreft de leeftijd zien we dat de grootste groepen hier 30 tot 49 jaar zijn, ongeveer de helft. Maar anderzijds is ook 17% jongvolwassen tussen 18 en 25 jaar. En ongeveer 28% is onder 30 jaar. 46% heeft de Belgische nationaliteit en 41% is geboren in België. Van de personen die niet de Belgische nationaliteit hebben, is meer dan de helft onwettig verblijvend in België, namelijk 57%. Op vlak van de duur zien we in Gent een hoge chronische dak- en thuisloosheid. Bijna 40% is meer dan 2 jaar dak- en thuisloos. Op vlak van de gezondheid zien we ongeveer 1/3 van de personen die geen gezondheidsproblemen hebben. 1/4 heeft een vermoedelijke verslavingsproblematiek en 1/3 heeft een vermoedelijke mentale gezondheidsproblematiek. Hier is ook wel overlap tussen deze categorieën. 15% heeft zowel een vermoedelijke verslavingsproblematiek als een vermoedelijke mentale gezondheidsproblematiek. Zoals gezegd hebben we een vrij strikte definitie voor de Housing First doelgroep gebruikt. Dus personen die meer dan 2 jaar dak- of thuisloos zijn en een vermoeden van een psychische of een verslavingsproblematiek hebben. In Gent betreft dit 17% of 253 personen. Ongeveer 20% van de getelde volwassenen heeft een verleden in de psychiatrie, 8% in de jeugdhulp en 12% heeft ooit in een gevangenis verbleven. Ten slotte het inkomen. 1/4 heeft geen enkel inkomen. 9% heeft een inkomen uit werk. 13% heeft een informeel inkomen. En ongeveer iets minder dan de helft, 48%, heeft een vervangingsinkomen of een uitkering. Ik geef het woord nu aan Eveline Maarschalk, die de resultaten van Leuven zal presenteren. Ja, dan vertel ik jullie graag kort nog iets over de Leuvense telling, want de Leuvense telling was eigenlijk de eerste die plaatsvond, al in februari 2020. Dus de telling gebeurde in opdracht van de stad Leuven en samen met 36 enthousiaste organisaties. Ondertussen zijn we toch al een goed jaar verder en zijn de cijfers al goed gebruikt geweest, bijvoorbeeld bij het opstellen van het Leuvens actieplan dak- en thuisloosheid. We telden in Leuven 466 volwassen personen die dak- of thuisloos zijn, samen met 90 kinderen die zich in dezelfde leefsituatie bevonden. En net als in de andere steden zien we een hele grote groep mensen die heel tijdelijk vaak bij familie of vrienden inwoont. En toch ook een hele grote groep in opvang of tijdelijk verblijf en mensen die in niet-conventionele woningen verblijven, zoals in een tent of in een garage. Net als in de andere cijfers, bij de andere steden ook, is er een grote groep mannen, dus 2/3. En ook veel alleenstaanden, vergezeld. Daarnaast ook wel wat alleenstaanden met één of meerdere kinderen en ook wel enkele koppels met één of meerdere kinderen.
Een grote groep is recent dak- of thuisloos. We zien hier 28% minder dan 3 maanden. Maar toch is er ook een grote groep, 82 personen, die al langer dan 2 jaar zonder stabiele woonplaats zijn. 1 op 4 personen heeft geen gezondheidsproblemen, maar toch is er 1 op 3 met een vermoeden van mentale en geestelijke gezondheidsproblematiek en 1 op 4 waarbij de persoon die telde vermoedt dat er een verslaving is. Dankjewel, collega's, om de resultaten voor te stellen. Ik ga in de laatste 5 minuten toch proberen om een aantal overkoepelende conclusies te maken over het werk dat we gedaan hebben. Ik denk in de voorstelling van de cijfers dat we al vaststellen dat we een aantal gemeenschappelijke tendensen terug zien komen in de verschillende locaties, maar ook wel een aantal lokale verschillen. Die lokale verschillen hebben aan de ene kant te maken met de verschillende realiteit in de locaties, maar heeft ook te maken met de manier van tellen. Patrick verwees er al naar, bijvoorbeeld in Luik was het veel minder evident om de telling op een goede manier te doen, omwille van de specifieke COVID-omstandigheden. Ondanks die verschillen die er zijn, kunnen we toch wel heel sterk benadrukken dat de problematiek van dak- en thuisloosheid eigenlijk de vorm aanneemt van een ijsberg. Het topje van de ijsberg is letterlijk zichtbaar op straat, maar een heel pak van de problematiek bevindt zich onder de waterlijn, is een pak minder zichtbaar. Het gaat hier allemaal om mensen die voldoen aan de wettelijke definitie van dak- en thuisloosheid, zoals die in het samenwerkingsakkoord benadrukt wordt. We stellen ook vast dat de aantallen een pak hoger liggen dan men verwacht had. Als we dit met een aantal betrokkenen bespraken, kregen we toch heel vaak die reactie. En dat heeft er natuurlijk mee te maken, zoals ik daar straks al aangaf, dat al die verschillende diensten een stukje van de puzzel in beeld hebben, maar dat door deze methode toe te passen we nu de hele puzzel kunnen leggen. We zien ook, en dat is denk ik heel belangrijk, dat het klassieke beeld van een dakloze persoon die buiten slaapt, die wat ouder is, die een man is, die mogelijk ook een verslavingsproblematiek heeft, dat beeld of die groep daadwerkelijk aanwezig is in de populatie, maar zeker niet de meerderheid vormt van de populatie. We gaan dit eventjes verduidelijken met een bijdrage van de mensen van het Dakloze Actiecomité. U moet me 2 seconden geven om te switchen van scherm. Het gaat in feite over personen die arm zijn, die weinig middelen hebben, die een woning verliezen. Kwestie van armoede, simpelweg. Nu, de meeste mensen die een woning verliezen, dat wordt nu bewezen door het onderzoek, maar dat wisten wij al heel lang, die gaan tijdelijk bij familie of vrienden inwonen. Dat kan gelijk waar zijn. Dus het betreft niet alleen mensen die op straat zitten. Dat is een heel klein segment van de daklozen. Want anders gaat dat scherm terug kapot. Terug naar beneden. Ja, ik ben dan in juli 2006 dakloos geworden ten gevolge van een echtscheiding. Ik had ergens een garage gehuurd, een box. En ik heb daarin gewoond. En dan heb ik die conciërgewoning kunnen bewonen. Ja, dat is beter. Ja, voilà. Op TOCNW zei men, nee, u bent eigenlijk niet dakloos, want u heeft wel degelijk een onderdak. En ja, ze wilden per se hebben dat ik mij daar liet inschrijven. Maar dat ging niet. Dat mocht niet van die mensen. De wetten op de bevolkingsregisters die zeggen dat men eerst een adres moet hebben, dan ingeschreven zijn in de bevolkingsregisters. En als men geen adres heeft en niet ingeschreven in de bevolkingsregisters, geen identiteitskaart, geen rechten. Ik ging naar de bevolkingsdienst. Ik zei, ja, ik zou graag mijn identiteitskaart verlengen. Misschien een nieuw. Ja, maar ik had geen adres en dus dat lukte niet. En voordat ik het wist, neemt ze mijn identiteitskaart, ze beziet die, ze zegt, ja, maar het is eigenlijk al vervallen. Ja, dat is niet meer geldig. Ze nam een schaar, knipte ze in 2 en ik zat zonder identiteitskaart, want ik had geen adres, dus ik kon ook geen nieuw vragen.
moest de overheid die mensen accepteren en helpen en zien dat die mensen een inkomen hebben en kunnen gaan werken en hun rechten hebben in identiteitskaart en van alles, dan zou vermeden worden dat die mensen in nog moeilijke situaties terechtkomen en tenslotte echt op straat terechtkomen, waar ze gebruik moeten maken van opvang, van nachtopvang en tenslotte misschien in psychiatrie geraken of in de gevangenis. Want dat kost heel veel geld. De goedkoopste oplossing zijn de woonrichte oplossingen. Dat wil zeggen gewoon een woonst. Koen, je staat nog op mute. Ja, dankjewel, ik zie het net. Naast het doorbreken van het stereotype beeld van dak- en thuisloosheid stellen we ook vast dat het niet louter een grootstedelijke problematiek is. We noemen hier nu zelf de steden Aarle, Sint-Truiden en Lommel, kleinere steden in Limburg in het zuiden van het land, waar we toch heel duidelijk behoorlijk straffe cijfers hebben over de aanwezigheid van dak- en thuisloosheid. Dus dat maakt ook duidelijk dat er een gecoördineerde en ook bij voorkeur een bovenlokale aanpak nodig is om de problematiek ten gronde aan te pakken. We stellen ook vast, en we vallen een beetje in herhaling, dat buitenslapen nog steeds een realiteit is in België, dat we daar best ook de mensen in zeer precaire, niet-conventionele woningen bijtellen. Hoe beter dat je erin slaagt om de verborgen daklozen en meer bepaald mensen die tijdelijk bij familie en vrienden verblijven in kaart te brengen, hoe groter ook een aandeel wordt in de populatie. We hebben daar zeer veel aandacht aan besteed in Gent en in Limburg en zij zijn bijna 40% van de totale populatie. Ook vooral in Vlaanderen, door de specifieke aandacht die we daarvoor besteed hebben, stellen we vast dat een aanzienlijk deel mensen langer in een instelling en meer bepaald in een psychiatrische instelling moet verblijven dan nodig. De reden daarvoor is dat ze geen woonoplossing hebben. Als we kijken naar de profielkenmerken, dan spreek ik graag over een verjonging, een vervrouwelijking en een verkleuring van de populatie. Dat zijn trends die we ook in internationaal onderzoek vaststellen en die ook nu bevestigd worden in ons eigen onderzoek. Verjonging, we zien dat ongeveer 20-25% tussen de 18 en de 25 is. We stellen ook in internationale studies een vervrouwelijking vast. En dat betekent ook dat er meer gezinnen zijn, meer kinderen betrokken zijn in die situatie. En we stellen ook een heel duidelijke verkleuring van de populatie vast. We stellen vast dat de mensen met een migratieachtergrond een belangrijk aandeel vormen in de populatie. We brengen ook de gezondheidsproblemen heel duidelijk in beeld. Er is slechts een kleine minderheid die geen gezondheidsproblemen heeft. Verslavingsproblematiek, psychiatrische problematiek, die liggen tussen de 35 en 45% voor verslaving. Voor geestelijke gezondheid tussen 20 en 40%. Maar tegelijkertijd zien we ook wel verschillen tussen de locaties. Dus we moeten goed opletten dat we niet te snel gaan veralgemenen. Voor de mensen die we geteld hebben, is toch wel voor dikwijls 40 tot soms meer procent het een chronische realiteit. En mensen zijn langer dan een jaar in die situatie. Die chronische problematiek, daar kan je ook wel iets bij voorstellen wat dat voor effect heeft op je leven tout court als je zo lang in zo'n precaire situatie je bevindt. Instellingsverleden, dat komt toch opnieuw heel sterk naar boven. Er is in alle locaties een belangrijke groep met een instellingsverleden. Vooral ook psychiatrie valt daarin op. Iets minder de jeugdhulp, maar het heeft ook te maken met het feit dat we zeker in de toekomst de jeugdhulp nog beter in het onderzoek willen betrekken. Wat ook belangrijk is, we hebben de cijfers niet in al de vele cijfers gestoken, maar we stellen vast dat slechts een kleine fractie van de totale populatie om en bij de 1 op 4 een referentieadres heeft bij het OCMW. Dus wanneer dat je mensen met een referentieadres wil gaan gebruiken om dak- en thuisloosheid te gaan monitoren, dan stel je vast dat je een heel belangrijke fractie, een heel grote groep mist.
We hebben ook verwezen naar de Housing First definitie. We hebben al gezegd dat we een zeer strikte definitie gebruiken. Die 2 jaar, daarvan zullen anderen zeggen dat dat veel te lang is, dat je Housing First veel sneller kan inzetten. Wij gaan daarmee akkoord. Maar zelfs als we die zeer strikte, zeer strakke definitie gebruiken, en dan nog zien we dat er een absolute grote nood is aan het versterken van Housing First in België. Misschien nog heel snel afsluitend. Wat we ook vastgesteld hebben, is dat de samenwerking met onderzoeksinstellingen absoluut noodzakelijk is. Vooral om de anonimiteit van de telling te waarborgen en de anonimiteit en de privacy van de personen die we geteld hebben. We hebben geleerd dat de samenwerking met een onderzoeksinstelling heel vaak lokale diensten overtuigt om met ons samen te werken. Zij zijn ervan overtuigd dat we op een goede, zeer privacygevoelige manier met die gegevens omgaan. Heel afsluitend stellen we vast dat de telling in beweging zet, zoals dat we zeggen. De diensten gaan samenwerken, leren elkaar ook beter kennen, de clusters die we gezien hebben. De telling laat ook een meer geïntegreerde aanpak toe. Ik bedoel daarmee dat we deelcategorieën, deelgroepen kunnen identificeren. En die deelgroepen die vereisen een eigen aanpak. En we hebben ook geleerd dat het werken met Ethos Light, het werken met die verschillende categorieën, heel behulpzaam is voor diensten om over dak- en thuisloosheid te gaan spreken. Het helpt hen om die wettelijke definitie, zoals die bestaat, heel toepasbaar, heel operationeel te maken in de tellingen. Goed, ik kan ter afsluiting jullie alleen maar bedanken. Al de mensen die hebben meegeteld, dus de meer dan 170 diensten die zich in zeer moeilijke omstandigheden bereid hebben verklaard om dit te doen. Ook de vrijwilligers van de laagdrempelige diensten en natuurlijk ook de locaties die met ons hebben samengewerkt. Het vraagt zeker wel politieke moed om hierin mee te werken. Dus dank jullie wel daarvoor. Dank je, Koen. Bedankt voor deze uiteenzetting en voor het harde werk van de afgelopen maanden. Het is met zeer veel plezier dat ik nu ook het woord geef aan Nicolas Orvat, onderzoeker bij BRUSHELP. Dus BRUSHELP is het studie- en analysecentrum thuislozenzorg van het Brussels hoofdstedelijk gewest. En het gewest is natuurlijk pionier op het vlak van tellingen, aangezien dat zij al sinds 2008 dakloze personen in kaart brengen. En het heeft dan ook als grote voordeel dat we de evoluties in dak- en thuisloosheid op deze manier kunnen waarnemen. Je zal zien dat de methodologie die gebruikt wordt licht verschilt van diegene die we net getoond hebben. Maar we zijn in ieder geval zeer blij dat BRUSHELP hier vandaag ook aanwezig is bij ons en samen met ons deze boodschap wil uitdragen. Nicolas. Merci Caroline, oui, bonjour à toutes et à tous. Merci d'être présents aussi nombreuses et nombreux à ce webinaire. On remercie évidemment aussi la Fondation Roi-Baudouin d'avoir organisé tout ça et de nous laisser la possibilité d'exposer les résultats de ce dernier dénombrement. Donc ce dénombrement a lieu le 9 novembre 2020. Très rapidement, les objectifs, bon, je pense que l'ensemble des personnes qui ont mené les dénombrements dans les autres villes pourraient reprendre ces objectifs à leur compte. Il s'agit de visibiliser et de sensibiliser, de rendre compte de la variété des situations dans lesquelles vivent les personnes sans abri et mal logées. En gros, de témoigner, alors sûrement pas à la place, mais pour les personnes sans abri et mal logées. De mesurer et d'analyser, donc une visée plus académique, on peut dire, de dresser régulièrement un état des lieux et de pouvoir comparer les résultats obtenus au fur et à mesure du temps. D'accompagner et de soutenir, on l'espère, fournir aussi des outils d'analyse aux acteurs et aux actrices de terrain et participer plus largement à améliorer les politiques de lutte contre le sans-abrisme. Je vais très rapidement passer sur la méthodologie parce que Koen a déjà très bien expliqué la typologie Ethos, simplement pour vous dire que nous, on se base sur la typologie Ethos classique pour le dénombrement bruxellois. Pour des raisons historiques, dès 2008, c'est la typologie qu'on a utilisée. Elle diffère très peu en fait de la typologie Ethos Light, si ce n'est qu'elle elle reprend quatre catégories conceptuelles et elle distingue 4 formes d'exclusion qu'on garde comme éléments structurants dans la façon dont on organise les données. Koen a déjà très largement expliqué, mais en gros, la typologie s'appuie en creux sur ce que devrait être un logement, donc elle est définie relativement à ce que devrait être le chez-soi. Elle distingue 4 formes d'exclusion: être sans-abri, donc passer ses nuits dans l'espace public ou dans les centres d'hébergement d'urgence; être sans logement, résider dans un foyer d'hébergement, un centre d'accueil, une institution spécialisée, ce qui en région bruxelloise correspond
aux maisons d'accueil et aux logements de transit, être en situation de logement précaire, donc être hébergé provisoirement chez sa famille ou ses amis. Ça aussi, Koen et Patrick en ont déjà parlé, c'est ce qu'on appelle le sans-abrisme caché. C'est les personnes qui passent très largement sous les radars, en tout cas du dénombrement tel qu'on le mène à Bruxelles, et être en situation de logement inadéquat. Donc ça regroupe l'ensemble des personnes qui vivent dans des structures non conventionnelles, comme les squats, les occupations négociées, ou ce qu'on appelle les SHTA, les structures d'hébergement non agréées. La typologie ETHOS offre différents avantages. Donc, elle recouvre toute une série de situations caractérisées, je l'ai dit, par une absence de logement. C'est un modèle partagé, elle sert d'étalon pour plusieurs enquêtes au niveau européen, mais au niveau belge aussi donc. Et c'est un cadre modulable dans le sens où elle peut être adaptée en fait à chaque contexte local pour couvrir au mieux l'ensemble du public concerné. Au niveau du procédé, concrètement, le dénombrement bruxellois est vraiment une approche quantitative, c'est une photographie de la situation. Le but, c'est d'essayer d'évaluer de manière aussi exhaustive que possible le nombre de personnes sans abri et mal logées. Il se déroule toujours au début du mois de novembre, donc historiquement, c'est juste avant la mise en place du plan hivernal. L'idée, c'est de pouvoir avoir une vue sur les places qui sont disponibles tout au long de l'année, logique avec lesquelles maintenant le gouvernement essaie de rompre progressivement, mais enfin, on n'y est pas encore. Elle couvre les 19 communes de l'agglomération et l'expérience est réitérée tous les 2 ans selon la même méthode et globalement avec les mêmes partenaires. Évidemment, le dénombrement bruxellois ne pourrait pas avoir lieu sans l'ensemble des acteurs et des actrices du secteur de l'aide aux sans-abri bruxellois. C'est vraiment un dénombrement qui est mené par et pour ce secteur. Dès le premier dénombrement, ça a été le cas, donc on insiste beaucoup là-dessus. Et aussi tout un ensemble de partenaires issus de secteurs connexes, différents services publics, les transports, Bruxelles Environnement, les CPS, les hôpitaux et beaucoup d'autres. On essaie d'impliquer ces acteurs tout au long du processus, alors des repérages qui précèdent le comptage nocturne jusqu'au comité qui est mis en place pour discuter les résultats. Concrètement, le dénombrement bruxellois repose sur la combinaison de 3 procédés, donc une centralisation des données statistiques qui sont encodées le soir du dénombrement par les différentes structures d'hébergement et d'accueil, le comptage nocturne qui permet de recenser les personnes passant la nuit dans l'espace public, et des pré-post enquêtes qui sont menées respectivement 2 semaines avant et 1 jour après le dénombrement, qui permettent en fait de collecter toute une série d'informations qualitatives auprès des publics qui fréquentent les accueils de jour. C'est une enquête qui est menée sur base de questionnaires et qui a pour but d'enrichir qualitativement le matériel récolté et de mieux préparer en amont et contrôler en aval les résultats du dénombrement. Donc voilà pour les résultats. Très rapidement, pour poser le contexte, mais que vous connaissez déjà pas mal, la région compte 19 communes, 1,2 million d'habitants, s'étale sur 161,4 km², c'est une population très hétérogène, on a 2 communautés linguistiques, 35% des personnes qui résident sur le territoire n'ont pas la nationalité belge. Il y a de très grandes disparités socio-économiques. Donc là, les statistiques que vous avez correspondent à 2017, mais aujourd'hui, c'est selon les statistiques 2020 d'Eurostat, c'est la 4e région la plus riche d'Europe. Et pourtant, près de 2 habitants sur 5 vivent dans un ménage en situation de risque de pauvreté ou d'exclusion sociale. Alors là, vous avez les différentes situations de vie classées selon la typologie ETHOS. C'est la typologie qui est adaptée au contexte bruxellois. Et à chaque fois, les couleurs représentent le type de procédé qui est utilisé pour recueillir les données. Donc, les personnes qui vivent dans la rue, qui sont contraintes de passer leur nuit dans l'espace public, sont comptabilisées via le comptage nocturne. La plupart des autres situations sont comptabilisées via le recueil des données. Il y a toute une série il y a plusieurs situations pour lesquelles, en région Bruxelles-Capitale, malheureusement, nous n'avons pas de chiffres. C'est le cas notamment des personnes sortant d'institutions. Et la pré-post enquête permet de collecter quelques données sur les situations des personnes en habitat précaire, à savoir ce qu'on a dit tout à l'heure, les personnes en situation de sans-abrisme caché. Juste très rapidement, on a aussi des données qu'on considère être complémentaires. C'est en fait une série de situations qui se tiennent à la lisière, en quelque sorte, du sans-abrisme et du mal-logement. C'est le cas notamment des personnes hébergées dans les centres d'accueil pour demandeurs d'asile et des personnes qui sont en habitat accompagné, donc qui sont souvent ex-sans-abri, parfois futurs potentiels ex-sans-abri. En tout cas, les services de guidance et les services de post-hébergement visent à maintenir ces personnes dans le logement parce qu'elles sont encore fragilisées. Ces données complémentaires ne sont pas comptabilisées dans l'effectif total. Voilà pour les résultats. Donc,
on dénombre 719 personnes dans l'espace public. On verra dans le slide suivant, c'est une légère diminution comparée à 2018. L'hébergement d'urgence comptabilise 808 personnes. À noter qu'ici, la crise a été comptabilisée à part, compte tenu du contexte Covid. Il y a tout un ensemble de dispositifs qui ont été déployés pour prendre en charge et mettre à l'abri le plus grand nombre de personnes possible. Donc, exceptionnellement, pour ce dénombrement, les données de la crise ont été comptabilisées à part. On constate aussi qu'il y a une explosion du nombre de personnes qui sont dénombrées en squat, donc plusieurs hypothèses explicatives, parmi lesquelles le fait que la crise a permis à différents travailleurs du social et de la santé d'être en relation avec les squatteurs et les squatteuses, et du coup peut-être aussi on a une meilleure visibilité sur ce phénomène. Autre explication, beaucoup de gens déjà en situation de grande précarité ont pu trouver refuge dans ces lieux entre guillemets alternatifs. Voilà, vous avez ici la comparaison entre 2018 et 2020. Donc, comme je vous le disais tout à l'heure, on voit une petite diminution du nombre de personnes diminuées en rue, diminution à mettre en relation quand même avec le nombre de personnes hébergées dans les centres d'hébergement d'urgence et en accueil de crise. C'est-à-dire que, alors qu'il y a eu énormément de moyens qui ont été débloqués pour mettre à l'abri un ensemble de personnes, on aurait pu s'attendre donc à une diminution du nombre de personnes dénombrées dans l'espace public, ce qui n'a été que moyennement le cas. Ici, vous avez la répartition. Donc, on constate que près de la moitié des personnes dénombrées sont sans abri, réparties entre l'espace public, l'hébergement d'urgence, la plateforme citoyenne et l'accueil de crise. Grand nombre, 18,8% des personnes qui sont en squat, 13,3% en maison d'accueil. Ici, vous avez la répartition par genre, donc une majorité d'hommes, 82,4 adultes et 16,6 enfants, répartis en 3 tranches d'âge. Ici, vous avez l'évolution dans le temps. Ça permet de voir catégorie par catégorie comment les publics concernés ont évolué. On voit qu'à partir de 2014, il y a une explosion du nombre de personnes qui sont recensées en urgence, une très légère diminution dans l'espace public en 2020. Pour la première fois, une diminution du nombre d'usagers et d'usagères des maisons d'accueil qui correspond en grande partie aux mesures qui ont été mises en place par ces structures pour respecter les distanciations sociales dans le cadre de la crise. Voilà, une explosion squat. À noter qu'en 2018, il y a eu des problèmes au niveau collecte des données pour les squats, et le dénombrement de 2018 a eu lieu juste après la loi anti-squat, ce qui explique peut-être aussi le manque de vision du phénomène à ce niveau-là. Ici, vous avez l'évolution en air cumulé. On voit qu'il y a une évolution globale et constante, même si au sein des catégories, on a des variations. Ici, c'est l'évolution par genre et par âge. On voit que la répartition, enfin la proportion de femmes est relativement égale à chaque fois, mais qu'on a quand même une augmentation du nombre d'hommes. Ça, c'est la couverture de la région. Alors, pour ce dénombrement, spécifiquement, on a mis en place ce qu'on a appelé des groupes autonomes. Donc, parmi les bénévoles et l'ensemble des personnes qui ont couvert la région pour le comptage nocturne, il y a évidemment des professionnels du secteur, mais en plus de ça, on a défini avec différents partenaires la possibilité pour qu'ils puissent couvrir de leur côté certaines parties de la région. C'était pour ne pas avoir à regrouper trop de personnes ici dans les locaux de l'association au moment du briefing avant le départ pour le comptage nocturne. Cette carte permet de voir aussi l'aspect collaboratif du dénombrement. Voilà, là vous avez l'évolution pour l'espace public par zone géographique. Donc ce qu'on observe, c'est qu'en fait, il y a une tendance à l'éparpillement. Les personnes qui sont dénombrées hors Pentagone augmentent au profit des personnes qui sont dénombrées dans les 3 gares principales. Là, vous avez l'évolution par genre et par âge. Ici, pour l'urgence et crise, vous avez aussi la répartition par âge et par genre. Ici, vous avez l'évolution par structure pour ce qui est de l'urgence. Donc, on voit qu'à partir de 2016 et de la mise en place de la plateforme citoyenne, il y a énormément de gens qui ont été pris en charge par la plateforme. Aussi, le New SAMU social, qui à partir de 2014 prend énormément de personnes à sa charge. Voilà, l'évolution par genre et par âge pour l'urgence. Ça, c'est l'accueil, donc les différentes structures qui ont été mises en place dans le cadre de la crise, différents hôtels qui ont été opérationnalisés par plusieurs associations et services bruxellois. On voit que les femmes sont hébergées
majoritairement par ces structures, donc c'est rassurant. Ça veut dire que ces femmes ont réussi à être mises à l'abri par ces dispositifs. Là, c'est les maisons d'accueil. Vous avez une répartition par type de structure dans les maisons d'accueil pour femmes, pour hommes, pour femmes et enfants, et ensuite pour famille ou pour hommes, femmes et enfants. Là, vous avez l'évolution par situation de vie pour les logements inadéquats. Donc, comme je l'ai dit tantôt, en 2018, on a une diminution du nombre de squats dénombrés, mais une réaugmentation en 2020. Globalement, il y a une explosion de ce type de prise en charge. Et un ensemble de données complémentaires, ça c'est les personnes hébergées qui bénéficient des programmes Housing First. Vous avez l'évolution. Et il y a deux, donc ça c'est les résultats de la pré- et post-enquête. C'est sur des échantillons qui sont non représentatifs. La pré-enquête sur 180 personnes et la post-enquête sur 118 personnes. Vous aurez plus de données dans le rapport complet qui paraîtra sous peu. Voilà, je vous remercie de votre attention. Dankjewel, Nicola. Ik wil Bruce Help nogmaals bedanken om vandaag aanwezig geweest te zijn en deze resultaten samen met ons ook toegelicht te hebben. Ik zag al verschillende vragen verschijnen in de chat in verband met de beschikbaarheid van de resultaten. Alles kan teruggevonden worden op onze website, dus ook de resultaten van Bruce Help. We linken door naar de webpagina van Bruce Help. We zijn aan het einde gekomen van deze webinar. Ik hoop dat u het een leerrijke webinar vond. Maar ik zou eerst en vooral nog de onderzoekers willen bedanken voor de samenwerking van de afgelopen maanden, voor het harde werk en voor de leerrijke uitwisseling waarvan we hebben kunnen genieten. Dus Koen, Patrick, Ella Vermeer, Nana Mertens, maar ook Laurelise Robben, Sophie Samijn en Eveline Maarschalk. Hartelijk bedankt voor jullie inzet van de afgelopen maanden. Jullie hebben de steden zo'n 10 maanden en een stuk begeleid in het opzetten van deze tellingen, in het opzetten van de handleidingen, van de vragenlijsten en het analyseren van de rapporten, in het schrijven ook van deze rapporten. Dus dank hiervoor en bedankt voor jullie inzet. Wij hopen natuurlijk als stichting dat de betrokken steden en gemeentes verder aan het werk kunnen met deze resultaten om hun beleid op af te stemmen. En we horen van de stad Leuven en het Brussels Hoofdstedelijk Gewest dat zij alvast zeer concrete actieplannen opgesteld hebben. We horen ook in verschillende steden, zelfs provincies, dat er alvast echo's zijn om verdere stappen te zetten op beleidsvlak en om ook tellingen in de toekomst te gaan herhalen. We willen deze steden ook nogmaals zeer hartelijk bedanken voor hun medewerking en ook natuurlijk het Brussels Hoofdstedelijk Gewest en de stad Leuven. Enerzijds voor hun inzet, maar zoals Françoise Bissard het al aangaf, ook voor hun politieke moed om deze tellingen te gaan organiseren op hun eigen grondgebied. Want de resultaten zetten natuurlijk op hun grondgebied de problematiek in de verf, terwijl het net zij zijn die acties ondernemen om deze problematiek aan te pakken. Dus dank daarvoor, zowel voor de inzet als voor de politieke moed die hiermee gepaard ging. En dat brengt mij feitelijk terug bij de oorspronkelijke doelstelling van deze tellingen. Dus we zijn er als stichting echt van overtuigd dat het in kaart brengen van de problematiek, maar zeker ook het hebben van profielkenmerken over de doelgroep noodzakelijk is om betere oplossingen te kunnen bieden aan personen in nood. En de belangrijkste lessen die wij getrokken hebben uit deze tellingen is dat de dakloze persoon niet bestaat. We zien dat de in kaart gebrachte doelgroep zeer divers is en dus dat ook diverse antwoorden nodig zijn om de problematiek aan te pakken. We hebben ook geleerd dat het onderliggende gedeelte van de iceberg veel groter is en dus dat een groot deel van de bevolking in een situatie van verborgen dak- en thuisloosheid zich bevindt. En dat het aanpakken van en het formuleren van antwoorden voor deze onzichtbare doelgroep noodzakelijk is om een verdere afgeleiding in dak- en thuisloosheid te voorkomen. En als laatste punt, dak- en thuisloosheid is geen
louter grootstedelijk fenomeen, maar is feitelijk echt terug te vinden over heel het grondgebied heen. En vandaar ook dat we vinden dat het in kaart brengen van dak- en thuisloosheid op een bovenlokaal niveau erg belangrijk is. Dus nu zijn het de steden die initiatieven hebben genomen, of de provincie, maar het is feitelijk belangrijk om dit over het hele Belgische grondgebied te gaan doen. Het is enkel op die manier dat we op termijn echt tot vergelijkbare cijfers zullen kunnen komen en tot overstijgende oplossingen ook zullen kunnen komen. Dak- en thuisloosheid is immers, en we hebben het gezien in de cijfers ook, geen kwestie van puur lokaal beleid, maar het gaat, zoals het Daklozen Actiecomité het ook aangaf, bovenal over een problematiek van armoede. En als samenleving is het noodzakelijk dat we gaan bekijken hoe we deze meest acute vorm van armoede en van sociale uitsluiting kunnen aanpakken. Dus wij hopen met deze tellingen dat we alvast een impuls gegeven hebben aan tellingen op bovenlokaal niveau. En om die impuls verder te zetten, zullen we in samenwerking met de onderzoekers in eind 2021 zal dat zijn, nieuwe tellingen opzetten op 4 nieuwe locaties, dus in 2 Vlaamse steden en 2 Waalse steden. En we kijken natuurlijk ook samen verder met BRIS-Help hoe we de verschillende methodologieën verder op elkaar kunnen doen afstemmen om zo ook meer tot vergelijkbare resultaten te komen. Dus bij deze wil ik jullie allemaal nog eens bekijken. Ik heb het genoteerd. Op het maximale punt waren we met 528 personen. Ik wil jullie graag nog eens allemaal bedanken voor jullie aanwezigheid. Het is voor ons, denk ik, zowel voor ons als stichting als voor de onderzoekers, hartverwarmend om te zien dat dit werk niet voor niets geweest is en dat er een zeer breed draagvlak voor bestaat. Dus dank je wel voor jullie aanwezigheid en aarzel niet om onze website te consulteren, waar jullie alle informatie over terug kunnen vinden. We excuseren ons nogmaals voor het feit dat we er geen interactieve sessie hebben van kunnen maken, maar moesten jullie vragen hebben, kunnen jullie ons altijd contacteren via de gegevens die ook op onze website staan. Dank je wel. Merci Caroline, au soutien que tu nous as apporté pendant ce travail. Merci à Caroline et aussi merci à Nathalie Troupé, que personne n'a vue, mais qui en coulisses a aussi accompli un énorme travail. Merci à toute l'équipe.